Regiokanons nemen je mee in het verhaal van je eigen omgeving. Zo vertelt de kanon van Limburg in 54 vensters de rijke geschiedenis van de provincie. Elk venster staat voor een groter verhaal en kun je vanuit meerdere perspectieven bekijken. De regiokanons zijn niet alleen in woord en beeld beschikbaar, maar nu ook als linked data. Linked data brengt samenhang aan in digitale informatie. Door bijvoorbeeld belangrijke gebeurtenissen, personen of plekken te koppelen aan unieke termen. Neem bijvoorbeeld Pierre Cuypers. Deze kunnen we koppelen aan zijn beroep, geboorteplaats, favoriete stijl, gerestaureerde kerken en ontworpen gebouwen. Ook boeken, museale objecten of archiefstukken van binnen en buiten de provincie kunnen aan de vensters worden gekoppeld. Door al deze koppelingen kunnen we makkelijker vragen beantwoorden en verbanden leggen. Welke kerken zijn door Cuypers gerestaureerd? Door wie werd Cuypers geïnspireerd? En waar is deze weer bekend van? Linked data maakt de regiokanons ook leesbaar voor zoekmachines en AI-taalmodellen. Dit betekent dat erfgoedinformatie nog beter vindbaar en bruikbaar wordt voor scholieren, studenten en onderzoekers. En ontwikkelaars kunnen in de toekomst de data gebruiken voor nieuwe toepassingen die we ons nu nog niet kunnen voorstellen. Een netwerk van duurzaam verbonden digitale erfgoedinformatie, met de regiokanons als cruciale verbindende schakels. Meer weten? Ga naar kanonvannederland.nl/regiokanons.